Dankje voor de liedjes, de melodieën. Ja, dit zongen we vroeger altijd samen. Het moois van al die harmonieën, niemand kan daar buiten, want zonder die romantiek, zonder ritmiek, dan was het leven in de riek. Dus ik zeg, dank je voor de liedjes, de gave van muziek. Jij bent Donna's dochter? Ja. Jij kwam me al zo bekend voor. Sophie, Sophia. Gewoon, Sophie. Sophia in het Grieks. Ik had een oud-tante Sophia. Ik ben verlichtere Sophia. En Sophie was Donna. Ik wilde graag bedanken voor de uitnodiging. Ja, dat was reuze attent van haar. Oh, nou, nee. Het gaat niet. Jullie zijn een geheim. Ik heb die uitnodiging gestuurd. Mijn moeder weet helemaal van niks. Wat? Ja, kijk. Nou, ze heeft het altijd over de vrienden van vroeger. En toen dacht ik, weet je wat? En ik nodig jullie allemaal uit. Alleen, ze is heel erg gestrest vanwege de bruiloft. En met sorry, Sophie, wacht even. Donna heeft mij helemaal niet uitgenodigd. Nee. Maar doe nou gewoon alsof je hier op vakantie bent, hè? En dan kom je stiekem naar de bruiloft en dan gaan we er geweldig verrassen. Moeder zegt dat ik al dacht, nog voordat ik liep. Dat is echt een grote vergissing. Dat ik jouw moeder zag, zei ze dat ze me nooit meer wilde zien. Dus als die uitnodiging werkelijk van jou komt, ben ik nog steeds niet welkom hier. Dat was jaren geleden. Ja, en dit is iets wat ik wil. Oh, waarom? Omdat het mijn bruiloft is. En omdat ik wil dat we allemaal vrienden worden. Zeg, jij trekt net zo'n Bambi ook als je moeder. Nee, nog erger. Mijn jongens jou niet kennen. Nou, jongens? Jij hebt kinderen? Ja, twee zoons. Ja. God, wat zou die graag het eiland willen laten zien, hè? Net als aan mijn moeder vroeg. Ja. Ik ben zo gelukkig dat ik dat altijd heb gedaan. Stoomstrijkijs. Ik zal jullie de kamer zo klaar zetten. Mijn moeder.